Afgelopen donderdag heeft de overheid haar excuses aangeboden voor het gedwongen afstaan van kinderen in de jaren 56, 1984, ten gevolge van de adoptiewet die toen in zwang was. Dat heeft ze gedaan ten opzichte van afstandsmoeders, vaders en kinderen. En ik was zo'n kind. Dus ik ben in 1961 afgestaan door mijn biologische moeder. Bij adoptieouders terechtgekomen toen ik een half jaar was. En daar opgegroeid. Ik moet eerlijk zeggen, de excuses van de overheid doen mij persoonlijk niet zo heel veel. Maar het is wel heel belangrijk voor de groep, voor de afstandsmoeders, de afstandsvaders. Maar zeker ook voor de afstandskinderen. Want die voelen zich vaak niet erkend. Heel veel van die kinderen zijn nog op zoek naar wie hun biologische ouders zijn. Voor mij persoonlijk is dat al lang opgelost. Ik weet wie mijn biologische ouders zijn. Ik heb ze ook alle twee gekend. Mijn biologische moeder heb ik zelfs jarenlang gekend. En toch is het een belangrijke dag. Ik had zelf geen behoefte om er naartoe te gaan. Naar die excuses in Den Haag. Maar ik heb er wel voor gekozen om het verhaal wat ik 5 jaar geleden aan Ed van den Bergen verteld heb. Die heeft daar een film van gemaakt. En die heb ik afgelopen donderdag weer online gezet. Want het is toch voor heel veel mensen denk ik een onbekend verhaal. Ook een vergeten geschiedenis. En het heeft mensen, en mijzelf ook uiteraard, voor hun leven getekend. En ook dat verhaal mag gehoord en gezien worden. En daarom ben ik eigenlijk blij dat Omroep Zeeuws-Vlaanderen deze documentaire nu wil uitzenden. Je wil erkenning als kind. Je wil erkenning dat je bent wie je bent. Dat je er mag zijn. En dat vind ik dus ook een van de pijnlijkste dingen uit mijn leven. Dat mijn biologische moeder mij ontkent. Iets meer plaats en extra sturen. Dan denk je van ja, ik mag er dus blijkbaar niet zijn. En dat is toch een wezenlijk iets van je bestaan. Er mogen zijn zoals je bent. En dat je daar dus eigenlijk voor moet vechten om dat te bewerkstelligen. Terwijl, wat kun je eraan doen als kind? En denk ik ben nu bijna 60, maar ik heb er jaren over gedaan om dat gevoel te hebben van ik mag er zijn wie ik ben. Ik ben er en je doet het er maar mee. Maar ik ben er en ik mag er ook zijn. Nein, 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 das kann nicht sein. Nein, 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 das kann nicht sein. Het gaat vaak over ongehuwde moeders, denk ik. Vrouwen die ongewild en soms misschien ook ongewenst zwanger zijn geworden. Waren natuurlijk de jaren dat de voorbehoedsmiddelen natuurlijk nog niet zo voorradig waren. En vaak was het de vrouw die ermee bleef zitten, om het zo maar te zeggen. En als een familie dat problematisch vond, dan werden daar oplossingen voor gezocht. En afstaan was daar één van, denk ik. En dat is ook het verhaal wat ik van mijn biologische moeder gehoord heb. Pas veel later natuurlijk. Maar dat anderen zeiden dat het beter was als zij mij af zou staan. En dat was dus inderdaad van tevoren al beslist. Voordat ik geboren werd. Ik heb heel lang van niks geweten. Als kind wist ik het niet. Ik ben in een gezin terechtgekomen met 3 zoons.
En ik was daar de jongste, het vierde kind. En ik heb mij daar ook altijd het vierde kind gevoeld. Ik heb schijnbaar wel eens gezegd dat ik zo anders was als de anderen. Maar ik was ook het enige meisje in een gezin met 3 broers. Ja, ik denk dat ze het allemaal wisten. Het leeftijdsverschil was best groot. Mijn oudste broer is 11 jaar ouder dan ik. Was er nog een broer die was 10 jaar ouder en eentje die was 8 jaar ouder. Ja, die hebben dat toch wel bewust meegemaakt dat ik in het gezin kwam. Want onze moeder was niet zwanger. En ineens was er een baby van een half jaar. Want ik was ongeveer een half jaar toen ik in het gezin kwam. Nou, toen ik 12 was, zat ik in de 6e klas van de lagere school. En ik werd gevormd. Het vormsel kreeg ik toegediend. En daar moest je een papier voor invullen. Ja, het is een kerkelijk ritueel natuurlijk, dus er moest een papier ingevuld worden waar je gedoopt was. En mij was altijd verteld dat ik geboren was in het ziekenhuis in Tilburg. Nou, dat neem ik dan maar aan. Maar toen dat papier moest ingevuld worden. En toen bleek dat ik toch niet in Tilburg geboren was, maar in Goorlen. En ik weet nog dat onze moeder dat vertelde, helemaal in tranen. Dat ik dacht van ja, waarom is dit nou zo ingewikkeld? Maar goed, je bent 12, je neemt het aan, maar goed, dan is het Goorlen, punt. Maar ik denk dat het niet veel later was dat ze mij iets moesten vertellen. En het gekke is, die avond, het was een zondagavond, die kan ik me nog bijna tot in detail herinneren. En die avond is mij dus verteld dat ik een pleegkind ben. Het was voor mij een schok, maar echt beseffen wat ze zeiden, dat deed ik gewoon niet. Maar ik was altijd al een ontzettende lezer en ik had een boek gekregen. Er was een serie die heette Annemieke van Over. En Annemieke van Over was een meisje wat ook in een gezin opgroeide. En die krijgt dan op een gegeven moment het bericht, de boodschap, dat ze ook een pleegkind is. Haar ouders schijnen bij een ongeval omgekomen te zijn. En zij is dus opgevoed door een oom of een tante, ik weet niet precies hoe het zat. Maar op het moment dat in dat boek beschreven is dat zij dat te horen krijgt, moet ze ontzettend huilen. En ik weet nog dat ik dacht van, oh, Annemieke kreeg ook zo'n boodschap. Die moest ontzettend huilen, laat ik dat ook maar doen. Heel gek, dat je dat zo bijna beredeneerd kunt bedenken van, ja, misschien moet ik daar zo ook maar reageren. Want het gekke was, het is mij op die avond verteld, maar verder werd er eigenlijk niet meer over gesproken. Kom eens. Ik ben dus geboren in Goorlen, in een huis wat de Bocht heet, of in de Bocht. Het was een huis voor ongehuwde moeders. Het had al de bijnaam voor gevallen vrouwen eigenlijk. Goed, daar ben ik geboren. Ik heb begrepen dat mijn biologische moeder daar nog 2 weken mocht blijven, maar die moest op een gegeven moment weg. En ons vader, vader Mertens, was de oudste in een gezin en zijn broer die net onder hem kwam was priester. En die was kapelaan in het dorp waar mijn biologische moeder opgegroeid is. Via bemiddeling van die heeroom, noemden wij dat toen, ben ik in het gezin in Dongen gekomen toen ik een half jaar was. En dat is wel allemaal officieel geregeld, want daar kwam de FIOM aan te pas, dus de organisatie die daarvoor is. Dus ze gingen echt door de mangel om te kijken of er wel geschikte ouders waren om mij op te mogen voeden. Maar goed, dat hebben ze gedaan. En toen ik een half jaar was, dus in april 62, ben ik bij hun in het gezin gekomen. En vanaf die tijd heb ik ook een fotoboek, dus dat ik met de jongens op de foto en een kleedje. En, ja, echt leuk. Ik bedoel, toen was ik echt lid van het gezin. En zo heb ik het ook altijd gevoeld. Ik weet nog wel dat ik met mijn biologische moeder, die heb ik er blijkbaar wel nog over gesproken. Want zij heeft toen, denk ik, of het was een paar jaar later, heeft ze gezegd van, nou, als je 18 bent zal ik je vertellen wie je vader is. Maar goed, dat gebeurde niet. Nou, over dat half jaar heb ik eigenlijk natuurlijk geen herinneringen. Wat weet je nou als baby van het eerste half jaar? Maar ik denk wel dat je er van alles van meeneemt.
En in die zin, toen het was vele jaren later, Joris en ik waren al getrouwd. En hij ging werken, terwijl wij in Tilburg woonden, ging hij werken in een ziekenhuis in Roermond. En daar moest hij dan een aantal dagen blijven vanwege diensten en weet ik veel allemaal wat. Dus hij kwam niet iedere dag naar huis. En eigenlijk vond ik dat in het begin verschrikkelijk. Ik had het idee dat ik in de steek gelaten werd. En toen realiseerde ik mij van, dat zou best eens daar met die periode in dat tehuis te maken kunnen hebben. Nogmaals, ik heb er geen herinneringen aan, maar ik link het wel daaraan. Mertens is de naam van mijn pleegvader. En ik ben altijd als Gemma Mertens opgegroeid. En ik voel mij ook Gemma Mertens. En ik weet nog de eerste dag op de middelbare school. Waarschijnlijk een mentor, die heeft zo'n lijst met alle leerlingennamen erop. En die gaat het een rijtje af, namen. En bij mij zei van Gemma Mertens tussen haakjes Bekkers. En die vroeg van, goh, wat betekent dat? En ik, nee, ingewikkeld. Praten we niet over? Nee, doe dat Bekkers maar niet. Maar zo heette ik officieel. Ik heette officieel Bekkers. Want ik was alleen nog maar pleegkind. Ik was niet geadopteerd. Dus juridisch heette ik geen Mertens. Maar ik ging sociaal door het leven als Gemma Mertens. Ik denk dat ik een jaar of 15 was. Ik zat inmiddels in de 3e klas van het Atheneum. Toen kreeg ik om de haverklap hyperventilatieaanvallen. Ja, als puber vorm je toch je identiteit in die periode. En voor mij was het vaak maar gissen en heel veel wist ik niet. En je gaat je ook allerlei dingen in je kop halen. Dus dat ik daar overspannen van ben geworden, vind ik niet zo vreemd. Ik linkte dat ook helemaal niet aan mijn persoonlijke verhaal. Maar de huisarts wel. Want ik ging op een gegeven moment met klachten naar de huisarts. En de huisarts wist dus hoe het in elkaar stak. En die zei ook gewoon, ik vond het toen vrij bot eerlijk gezegd. Van ja meisje, het is nou helemaal zo, je moet het maar accepteren dat het zo is. Maar ja, als er niet over gesproken wordt, hoe moet je het dan accepteren? En wat wel heel prettig is, ik zat dus toen op een middelbare school in Dongen. En als ik die hyperventilatieaanvallen kreeg, mocht ik de klas uit. En dan mocht ik bij de conrector op de kamer tot rust komen. Maar die sprak met mij, dus die liet mij ook praten. En daar vertelde ik dus wel van alles. Over dat ik dus een pleegkind was en dat ik dat ingewikkeld vond. En dat er ook niet over gesproken werd. En dat heeft mij wel veel goed gedaan. Het was op een gegeven moment was wel zo heftig dat ik dus ook niet op school kon zijn. Dat ik echt een paar weken van school af ben geweest. Ben ik een paar weken bij een tante in huis geweest. Ja, gewoon om misschien tot rust te komen, hoewel ik me bijna niet kan voorstellen. Want het was een gezin met 10 kinderen. Dus of daar nou zoveel rust was, dat weet ik niet. Maar er is dus wel aandacht aan besteed. En vanaf toen ben ik er wel over gaan praten eigenlijk. Ook niet zozeer met ons vader en moeder, want die waren van de generatie, als je het er niet over hebt, bestaat het probleem niet. Toen is ook een procedure gestart om mij te adopteren, want ik was niet geadopteerd. En mijn biologische moeder was nog steeds voogdes, dat heette moedervoogdes. En mijn pleegvader was voogd. Maar toen kreeg ik op mijn 16e of mijn 17e, dat weet ik niet precies, op een gegeven moment de vraag of ik geadopteerd wilde worden. Maar dat vond ik dus zelf heel erg moeilijk, want dat betekent dat ik moest kiezen. Ik moest kiezen of tussen mijn biologische moeder of mijn pleegouders. Kijk, ik woonde nog steeds met mijn pleegouders. Maar ik had het idee van, als ik moet kiezen, kies ik altijd voor de een en tegen de ander. En uiteindelijk heb ik geen keus gemaakt, wat ook een keuze is natuurlijk. Maar dat vond ik dus echt heel ingewikkeld. Dat vond ik gewoon een te moeilijke keuze. En ik ben dus uiteindelijk ook niet officieel geadopteerd, maar de voogdij is wel veranderd. En toen is ook mijn achternaam officieel veranderd. Dus ik heb officiële verandering van achternaam gekregen. Dus dat ik officieel Mertens ben gaan heten. En dat is vrij kort voordat ik 18 werd, was dat rond. En ik weet ook dat de hele familie Mertens daar zijn zegen over heeft moeten geven. Ja, mijn biologische moeder heeft dat uiteindelijk goedgekeurd. Kijk, zij heeft heel lang gedacht, dat heb ik natuurlijk ook later gehoord. Ze heeft mij afgestaan toen ik geboren ben. Ze heeft heel lang gedacht dat het van tijdelijke aard was. Ze had gedacht dat als zij haar leven
zeg maar op orde had. Dat ze, als ik een jaar of 6 of zo was, dat ze mij weer terug zou kunnen hebben. Maar ze zag op een gegeven moment wel dat ik natuurlijk als kind in dat gezin opgroeide. Nou ja, en ik ben daar heel gelukkig in opgegroeid. En ze zag wel dat ik daar wel bij voer, zal ik maar zeggen. Dus het werd voor haar ook moeilijk om mij terug te eisen. Ik weet niet hoe dat juridisch is, dat zal waarschijnlijk wel gekund hebben. Maar ze zag dat het goed ging met mij in dat gezin. En ze had ook contact met mij. Ik bedoel, het is niet zo, wat je van heel veel andere afstandskinderen hoort, is dat ze niet weten wie hun ouders zijn. Ze of niet kennen, op zoek moeten gaan. Ja, wij hebben altijd contact gehad. Ik bedoel, ik heb in de hele tijd niet geweten dat zij mijn biologische moeder is. Maar zij wist dat natuurlijk wel. Ik bedoel, zij heeft mij echt van baby af aan op zien groeien. Mijn pleegouders die, wilden eigenlijk graag een groot gezin. Maar na 3 zoontjes met moeilijke bevallingen was het eigenlijk wel, gewoon was de rekker wel uit, zal ik maar zeggen. Ja, dat ik me aandiende via die heeroom, dus die bemiddelde tussen mijn biologische ouders en de wensouders, zeg maar. Hoe dat allemaal gegaan is destijds, weet ik niet. Het is wel officieel geregeld, dat weet ik wel. Maar in ieder geval, heeroom heeft daarin bemiddeld dat ik in Dongen in dat gezin kwam. En voor mijn pleegouders was ik een soort geschenk uit de hemel. En eerlijk gezegd heb ik dat vaak ook wel zo gevoeld. Ze zeiden ook wel eens dat ik verwend werd. Ik was natuurlijk het jongste meisje in het gezin met alleen maar jongens. Maar ik heb het ook wel ervaren. Ik was inderdaad wel een geschenk met een strikje erom. Zo'n pakje met een strikje erom. Wat ook weer keurig met strikje erom afgeleverd moest worden. Dus ze waren ook wel heel voorzichtig met mij, zal ik maar zeggen. In ieder geval dat ten alle tijde voorkomen moest worden wat mijn biologische moeder overkomen was. Dus dat ik ongehuwd en ongewenst zwanger zou worden. Toen ik ging studeren heb ik dat meteen bij de introductie gewoon verteld. En ik moet je eerlijk zeggen, met kloppend hart. En dat heeft best nog een paar jaren geduurd. En heel bijzonder vond ik toen ik laatst een interview zag met andere afstandskinderen, ook een beetje van mijn leeftijd, van boven de 50, dat mensen dat nog steeds hebben. Dat ze dus iets met zich meedragen wat maakt dat je je toch zenuwachtig kan voelen als je het moet vertellen. Alsof jij er schuldig aan bent of dat je een groot geheim hebt wat je met je meedraagt. En dat gevoel herken ik heel erg, want ja, zo heb ik het ook ervaren. Maar vanaf het moment dat ik op mijn 18e erover ging praten, werd het wel steeds makkelijker. Mijn biologische moeder had dus verteld dat als ik 18 zou worden, dat ze zou vertellen wie mijn biologische vader was. Alleen ja, dat gebeurde helemaal niet. Joris en ik waren al getrouwd, ik denk dat ik een jaar of 26 was, 27. En wij waren naar een film geweest, de film Paris, Texas, Wim Wenders. En daar zit een situatie in dat een vader, die is jarenlang van huis geweest, zijn zoontje groeit bij zijn broer en schoonzus op. En de moeder is ook uit zicht. En dan gaat hij met zijn zoontje op zoek naar die moeder. En ik heb ontzettend moeten huilen toen ik uit de bioscoop kwam. Want ik dacht, ja, ik moet dit zelf ook gaan doen. Ik moet weten wie mijn vader is. Het is gewoon belangrijk voor een kind om te weten wat je wortels zijn. En toen ben ik dus toch naar mijn biologische moeder gegaan van, ja, ik wil dat gelijk wel weten wie mijn vader is. En die heb ik dus toen ook ontmoet. En dat was een heel goed en belangrijk moment, weet ik. Maar voor mij was daar ook wel mee klaar. Ik wist het, ik wist nu hoe het zat. Wat denk ik het allerbelangrijkste was, ik wist dat ik uit liefde geboren was. Want je haalt je van alles in je kop. Als je niet weet wat je achtergrond is. En ik had daar dus hele rare ideeën bij. Ik denk, ja, misschien is ze wel verkracht of weet ik veel wat. Of ja, god, weet ik het. Mijn biologische moeder heeft echt jarenlang met hem een relatie gehouden. Ook nadat ik geboren was. Ja, zij hemelde hem helemaal op. Hij was de geweldigste man ter wereld. En terwijl ik daar wel zo mijn ideeën over had, denk ik van, nou ja,
geweldigste man ter wereld. Ik bedoel, houdt er 2 gezinnen op na en niemand mag het weten. Zo geweldig vind ik dat allemaal niet. Toen ik in Dongen, waar ik opgroeide, dus bij mijn pleegouders het huis uitging, toen heb ik nog wel eens gedacht van nou, misschien ga ik ze, als ik het huis uit ben uit Dongen, ga ik ze misschien nog wel moeder noemen. Maar dat is, ja, gek, dat is toch nooit gebeurd, omdat het ook niet zo voelde. Ons moeder is ons moeder, dat is moeder Mertes en dat is mijn pleegmoeder en mijn pleegvader is mijn vader. Ik heb, moet ik eerlijk zijn, met ons moeder Mertes, behoorlijk wat conflicten ook gehad, zoals je als moeder en dochter ook hebt. En we zijn thuis niet opgevoed met, we praten erover als er dingen zijn, dus het was best wel eens lastig. Maar ja, al dat soort gevechten heb ik met haar gehad. Met mijn pleegmoeder, want daar woonde ik. En mijn biologische moeder, daar woonde ik niet mee. Er was een gezellige tante die af en toe langskwam en waar je leuke dingen mee deed en dan ging ze weer weg. Dat maakt iemand nog niet tot een moeder. Ik snapte wel heel goed dat ik voor haar wel haar dochter was, maar daarmee was zij voor mij nog niet mijn moeder. En daarom ben ik er ook nooit moeder gaan noemen. En heel veel later, toen ik er toch een aantal dingen waar ik wel nog problemen mee had met haar besproken heb, heeft ze dat ook echt gevraagd van, zie je mij dan niet als jouw moeder? En toen heb ik dus inderdaad ook gezegd van nee, het is hard, maar ik zie je niet als mijn moeder. Maar goed, op een gegeven moment werd ik zelf moeder. En ik vond het ook heel vanzelfsprekend dat mijn biologische moeder daar ook een rol in bleef spelen. Dus die heeft dat van begin af aan ook allemaal meegemaakt. En de kinderen hadden dus gewoon meerdere oma's. Die hadden grootvader en grootmoeder van mijn manskant. En die hadden oma en opa Dongen. En die hadden oma Doortje. Nou, vanaf het moment dat ik het huis uit was, dus zelfstandig was, werd de relatie met mijn biologische moeder ook wel anders. In die zin dat het gewoon makkelijker werd. Het was sowieso, zij hoefde niet ook bij de pleegouders op bezoek om mij te zien. Dus toen konden we toch ook een wat ontspannender relatie opbouwen, zeg maar. En dat is echt jarenlang eigenlijk best wel heel goed gegaan. We konden best goed met elkaar overweg. Maar voor haar was het wel een ander verhaal. Zij had natuurlijk ook een sociaal leven, zij werkte. Niemand wist op haar werk dat zij een dochter had. En niemand wist dat zij ook nog een relatie onderhield. Dus zij leefde heel erg in 2 werelden. Dus ik heb vanaf mijn 18e besloten van ik ga er gewoon eerlijk over praten. En vond ik toch een van de moeilijkste dingen in die hele relatie, toen was ik inmiddels al eind in de 30. Oudste kind was al geboren, die zat nog in een maxi-cosi en we waren op haar verjaardag. En toen kwam er een vriendin van haar binnen, en nogmaals, we leken sprekend op elkaar. En die ziet mij op een paar meter verder afstand staan en die zegt tegen Doos van, oh, is dat je zusje? Nee, zegt ze, dat is mijn nichtje. Ja, waar ik bij stond. Nou, ik kon wel door de grond zakken. Ik denk, ja, godver. Ik bedoel, ik ben hier in haar eigen huis en ik word ontkend. Ik moet een nichtje zijn in plaats van de dochter die ze eigenlijk ook graag wil die ik ben. En dat vond ik echt heel erg moeilijk. En daar heb ik toen ook niet veel over gezegd, maar ik kon echt wel door de grond zakken. En dat gevoel heb ik wel jarenlang opgepot. Van, ja, ik mag dochter zijn als het haar uitkomt, maar als het niet gelegen komt, dan word ik afgeserveerd, dan word ik gewoon ontkend. En ik heb daar echt een paar jaar mee rondgelopen. Dat ik er echt last van kreeg. En dat ik dacht van, ja, ik moet er iets mee. Dat was inmiddels al misschien wel 15 of 20 jaar geleden.
had ik eigenlijk gedacht en gehoopt dat ze zou reageren van, god, dat snap ik dat je dat pijnlijk vond. Maar dat deed ze helemaal niet. Ze verwachtte van mij dat ik begreep dat zij mij daar ontkende. En toen is er voor mij iets geknakt. Ik denk van, ja, hoe kan dit nou? Als je wil dat ik je dochter ben, hoe kun je mij dan ontkennen? En van mij verlangen dat ik snap dat je dat doet. Ja, dat snapte ik niet. En toen is er voor mij echt wel iets geknakt in de relatie. Vooral omdat ze dat dus niet begreep. Of niet kon begrijpen of niet wilde begrijpen. Ik denk, dan gaat het niet om wat het voor mij betekent. Dan gaat het alleen maar over hoe je je eigen paadje schoonveegt. Want het is ingewikkeld om tegen iemand na 40, 50 jaar te moeten zeggen van, ja, god, ik heb eigenlijk al zoveel jaren een kind. En er zijn dus ook echt mensen die op haar begrafenis erachter kwamen dat ik er was. En dat waren mensen waar ze meer dan 40 jaar mee bevriend was. En er waren mensen bij die waren daar geschokt over. En dat snap ik ook heel goed dat ze daar geschokt over waren. En ik moet zeggen, ja, ik heb dat ook heel lang gedacht van, ja, op het moment dat zij overlijdt, moet ik het verhaal vertellen. Heb ik heel lang gedacht. Maar zeker door dat gesprek, dat is een paar jaar voordat ze overleed, is dat gesprek geweest. Toen dacht ik van, ja, het is je eigen verantwoordelijkheid. Het is niet mijn verantwoordelijkheid om jouw leven recht te breien. Kijk, dat het haar overkomen is, dat ze zwanger is geworden, dat ik geboren ben, heb ik nooit kwalijk genomen, nooit. Maar wel hoe ze ermee omgegaan is. En dat ze mij dus gewoon ontkent waar ik naast sta. Ten opzichte van een vriendin of een kennis. En ik denk, ja, wat beteken ik dan voor je? Hoe kun je dan van mij verwachten dat ik een dochter ben? Als je mij ontkent. Als het jou niet uitkomt. Kan toch niet? Dat raakt me nog wel. Maar goed, ik ben er ook wel voor in therapie geweest om daarmee om te gaan. Nou, dat ik van mezelf er ook boos op mag zijn. Ik mag boos zijn op haar. Dat ze zich is blijven verschuilen achter haar onschuld. En nogmaals, ik bedoel, ze is niet schuldig, maar ze is wel schuldig aan het feit hoe ze ermee omgegaan is. En dat is haar verantwoordelijkheid, het is niet mijn verantwoordelijkheid. En ik heb me er heel lang wel verantwoordelijk voor gevoeld. Ze zei altijd van, ja, als ik kom te overlijden, mag jij alles regelen. En ik denk, ja, fijn. Hiep, hiep, hoera. Ze is ook vlak na Joris overleden, er zat maar een paar maanden tussen. En ik moet eerlijk bekennen dat ze in die periode, toen was ze natuurlijk al wel flink ziek, maar ze heeft zich niet zo heel meelevend gedragen, moet ik eerlijk bekennen. Dat ze eigenlijk aandacht opeiste, terwijl, ja, Joris was net overleden. Ik bedoel, ik denk, waar ben je nou mee bezig? Ik bedoel, heb je nog wel in de gaten wat hier in huis speelt? Ik bedoel, daar was ze dus helemaal niet mee bezig. En dat vond ik wel heel, gewoon heel verdrietig. Dus toen ze overleed, moet ik eerlijk bekennen dat het toch wel een opluchting was. Ik denk van, dit boek gaat dicht. Met 2 van haar zussen, die ook nog wel voor haar gezorgd hebben. In het laatst van haar leven. Heb ik de uitvaart geregeld. En ik moet zeggen dat dat van het begin af aan wel heel prettig was. Maar wat die zussen zich dus niet realiseerden, is dat die relatie niet meer zo goed was. Zij hield altijd wel mooie verhalen van, ik werd denk ik ook erg opgehemeld, wat ook niet helemaal waar was naar mijn idee, niet terecht in ieder geval. Maar dat de relatie niet meer zo goed liep, dat heeft ze nooit verteld. En ik dacht dus dat die zussen ook wisten dat zij nog steeds die relatie hadden. Maar ik kwam er dus achter toen zij overleed, dat die zussen dat ook niet wisten. En toen had ik zoiets, hoe is dit nou mogelijk? Ik heb er toch heel lang in mijn eentje mee lopen worstelen. Terwijl ik denk, ja, verdomme, wat kan ik eraan doen? Het is mijn keus toch niet geweest? Ik ben op de wereld gezet. Ja goed, dat geldt voor iedereen natuurlijk. Maar ik heb er wel een heel pakket bij gekregen waar ik me ook nog eens schuldig voor heb gevoeld. Waar ik me ook nog eens verantwoordelijk voor heb gevoeld.
Je wordt opgezadeld met allerlei ingewikkelde dingen waar je helemaal geen donder aan kan doen. Het heeft het niet makkelijk gemaakt, laat ik dat heel eerlijk zeggen. Kijk, ik vind het niet erg dat het zo gegaan is, maar het was niet makkelijk. En vooral dat er niet over gesproken werd. Ik denk, ook dat verhaal uit die podcast. Mensen van over de 50. Ik denk, pas nu komt het naar buiten. Het is voor mij ook een reden geweest om aan dat onderzoek mee te gaan doen. Dat onderzoek heeft een hoop haken en ogen. En inmiddels sprak ik er ook al wel over. Maar het is net of nu pas in de openbaarheid komt. Alsof het nu pas echt bestaat. Dat is heel gek. Ja, ik heb nu... Kijk, het emotioneert nog wel. Dat zal denk ik altijd wel blijven. Want het is een deel van je leven waar je... Het is heel lang weggestopt geweest. Weggestopt geweest omdat ik het zo min of meer aangeleerd heb. Ik bedoel, vroeger werd er niet over gesproken. Eerst was er een periode, wist ik het niet. Op het moment dat ik het wel wist, werd er verder niet over gesproken. Je gaat je daar zelf ook op een rare manier toe verhouden. Dat ik denk van, ik zal maar niet over praten, want zoiets geks heeft niemand. Dat heb ik echt heel lang gedacht. En nu blijkt dat het er duizenden zijn. Dat komt nu pas naar boven eigenlijk. Maar er zijn wel duizenden kinderen die best een ingewikkeld verleden hebben. Wat voor iedereen verborgen is gebleven. Kijk, de aandacht gaat vooral wel naar de afstandsmoeders uit. Dat is ook moeilijk, dat zal ik ook niet ontkennen. Maar ik denk, voor die kinderen is het ook niet makkelijk geweest. Die zijn ook opgezadeld met een verhaal. Met een verleden waar zij ook niet om gevraagd hebben. Dat zou eigenlijk niet moeten mogen. Of niet moeten mogen. Ik bedoel, dat zou niet moeten gebeuren dat dat zo ingewikkeld is. Ik denk, had er gewoon over gedaan. Had er over gesproken, had er niet zo moeilijk over gedaan. Het is zoals het is. Het leven heeft moeilijkheden, dat snap ik ook wel. Maar het is wel zo. Waarom dat allemaal ontkennen? Ik bedoel, wie zou haar... Ik denk dat ze zich ook schuldig voelde om te vertellen van... ik heb een kind op haar werk. Op dat werk, niemand wist het. Toen zij afscheid nam, werd ik ook uitgenodigd om op dat werk van haar afscheid te nemen. Ik ben er niet naartoe gegaan. Ik denk, wie moet ik hier zijn? Moet ik hier het nichtje zijn of moet ik hier de dochter zijn? Ik had vaak het gevoel dat het op mij afgeschoven werd, dat ik maar mijn rol moest kiezen. Terwijl, dat kun je niet. Ik had er geen zin in om in die tweeslachtigheid te leven. En er is ook niks om je voor te schamen. Ik bedoel, dat mensen verliefd worden op elkaar en een kind krijgen, moet je je daarvoor schamen? Nee. Kijk, er zit natuurlijk ook, we hebben het over de jaren 60. Ik bedoel, ik ben van 61, dus het is een andere periode, dat snap ik wel, met een andere moraal. Maar dan nog, ik bedoel, het is ook niet iets om 50, 60 jaar mee rond te blijven lopen. En toch gebeurt het. En dat valt mij dus op nu andere verhalen ook naar boven komen, dat mensen daar toch een heel groot deel van hun leven mee worstelen. En ik denk, dat had voorkomen kunnen worden door andere keuzes te maken. Niet vrouwen te dwingen om hun kind af te staan. Want dat hebben ze ook heel vaak niet... ik bedoel, dat doen ze ook niet voor de lol, hè? Laten we eerlijk zijn. Dat het ingewikkeld is om in je eentje in de jaren 60 een kind op te voeden, dat snap ik heus wel. Maar ik denk, nog maar een jaar of 10 later gebeurde het vaker. Bewust ongehuwde moeders. Ik bedoel, er zijn zat vrouwen die alleen een kind opvoeden. Kan allemaal. Misschien niet allemaal makkelijk, maar het kan allemaal wel. Dat ze daar toen anders over dachten, dat snap ik, dat het een andere tijd was. Maar er is wel veel leed mee aangericht door mensen daartoe te dwingen. Te dwingen om een kind af te staan. Of erop in te praten. Want kijk, van mijn biologische moeder was ook niet haar bewuste keus. Er is op haar ingepraat van het is vast beter... Het is beter voor het kind, het is voor jou beter, je kan er toch niet voor zorgen. Nou, kijk, niet dat ik er spijt van heb dat ik bij dat pleeggezin opgegroeid ben, helemaal niet. Want ja, goed, dat is mijn hele jeugd. Ik ben daar gekomen vanaf een half jaar, dus het is mijn leven. En ik weet niet hoe het gegaan zou zijn als het anders was. Maar de waarheid is veel makkelijker als je hem vertelt. Als je de waarheid verzwijgt, wordt het leven heel ingewikkeld. En ik kan er nu over praten en ik vind ook dat ik erover moet praten. Ik bedoel, daar gaat het pijn en verdriet zoals het gegaan is, gaat er niet van weg. Maar dat het er mag zijn zoals het is, dat is goed. Ik kan er af en toe wel van in tranen raken, maar dat is niet erg. Ik bedoel, het blijft natuurlijk wel iets wat een deel van je leven is. En wat ook een gevoelige plek in je leven is.
Maar dat er tranen bij komen wil niet zeggen dat het niet goed gaat. Wat het wel wil zeggen, weet ik ook niet. Dat het je beroert, dat kan ik me wel... Dat, ja. Een leven wat me beroert, is nog geen beroerd leven. Oh, het was supermooi. Het was supermooi. Ik kreeg echt kippenvel.